Het pand is gebouwd in 1900 en zo'n die tijd is er net een soort ondien. Dit is toch een oude troep, zet het erbij, Steve. Dit is toch helemaal niet representatief voor Sneek, hoe dan ook. Dit is gewoon een armoede, dit is gewoon een armoedezooi. Zo is het net oors. Burgemeester Apteker wil ik dat de entree naar de binnenstad wat kreeser wordt. Dit maar oors. En we hadden een plan van maken. En ook die panden daarnaast, die zullen erbij belutsen worden. En dat wordt een hele mooie vervangende nieuwbouwplan. Maar dit is al het vierde plan wat voorbij komt. In 1997 ben ze begonnen om daar een plan op af te schieten. Nou, dat is dit plan geweest. Het geld is er, de plannen zijn er en dat is echt een overeenstemming. Ik heb hier heel veel mensen zien. Met prachtige Samsonite-tasjes en lange jassen, met hele goede, briljante ideeën. En vervolgens wordt het afgeschoten door de gemeente. De welstand die protesteert, enzovoort, enzovoort. Tuurlijk, dat is een spel. Maar concreet is er nog helemaal niks. Leo, nog maar wat we besloten hebben. En dat is, hier komt geld voor een heel mooi stedelijk plein. Zonder stoplichten, maar langzaam verkeer die mooi terugrennen kan. En er komt een plan, dat is nou echt, ja, we staan op het punt van de goedkeuring. Om te zeggen van, zo gaan we het doen. We gaan die fjouwe panden, die gaan voort. En dat is een mooie oergang naar het Normandiaplein. Nou, dat zou prachtig wezen. Dat zou prachtig wezen. Maar leeuw jou er nog wat in? Eerst zien en dan geloven. Nou, ik ben bestuurder en ik had het mooi besloten en ik weet waar ik over praat, dus dit gaat gewoon terug. Intussen zocht De Haan de nieuwe projectleider nog even goed in de egen. Open vizier, elkaar in ogen kijken. En niet zo naar elkaar kijken, zo. Want dat moet je niet willen. Maar wat is jouw eerste verhaal. gevoel? Je had me negen, jongen. Wat is jouw eerste gevoel? Nou, hij jouwt aan dat zeer waarschijnlijk volgend jaar het je losgaat. Maar, ja, dat is het. Maar ik zeg Werber, eerst zien en dan geloven. Zo is het verhaal en niks niet anders.